Dan hebben we aan deze kant, oh kijk eens hoe vies. Ja. Die spuit ik alvast in. Straks volgende week het project. Zo, deze zijn ingespoten. Lekker in laten trekken. Dat is voor volgende week. Deze hebben we al ingespoten de vorige keer. Dan gaan we alles klaarzetten en dan gaan we eens even schoonmaken. Zo, ze zijn weer mooi geworden vandaag. Dan hebben we een doekje eroverheen. En dan zijn ze helemaal klaar. Het eindresultaat. Het spul wat erop zit blijft ook nog een beetje doorwerken. Dus waarschijnlijk binnen een paar weekjes zijn ze nog wat lichter geworden.
Je bedankt voor het kijken.